Goedemorgen guys, heel erg leuk dat je kijkt naar een nieuwe vlog. En het is vandaag 4 juni en het is al 9:09. En dit belooft echt een hele enerverende vlog te worden. Oftewel, er gaat veel gebeuren, want Mitt en ik hebben best wel veel gepland. En nu gaan wij opschieten, want wij gaan weg naar, hoe heet het, voetbalclub? Hoe heet het voetbalclub? Huh? AFC, dat is een voetbalclub in Amsterdam-Zuid als het goed is. En daar gaan we naartoe, want ik heb een voetbaltoernooi met mijn werk. En ik kom een keer op kantoor en toen zeiden ze, oké, we moeten Mitchell bellen, want Mitchell moet meedoen, want Mitchell zit op voetbal. Toen heeft een collega Mitchell gebeld en gezegd, Mitchell, jij moet meedoen. Dus Mitchell doet mee. Superleuk. Maar wat jullie in de titel kunnen zien, hebben we ook een festival, Amsterdam Open Air. En we hebben een weekender en dat betekent dat die dus 2 dagen gaan. En dus na het voetbaltoernooi, wat dan nog lang niet af is, gaan wij wel weg. Dus na 1 of 2 wedstrijden of zo gaan wij al weg. Maar ja, het is gewoon voor de leuk dat we er even bij zijn geweest. Ik weet nog niet wat ik aan moet doen. En dan moet ik dus nog beslissen voor 2 dagen. Want we hebben vandaag en morgen. Mitchell die is super simpel. Die trekt gewoon een shirt aan en een broek aan en die is klaar. En dat zou bij mij ook zo simpel moeten zijn. Maar dat is het niet, want ik ben een vrouw. Yay! Oké, we zijn in de buurt van de club. De meeste van jullie weten wel wat voor werk ik doe. Ik werk eigenlijk, om het simpel te zeggen, bij een YouTube-netwerk. En dat is Age Network. En Age Network die werkt samen met Toevalu. En Toevalu is een tv-productiehuisbedrijf. Als je heel erg benieuwd bent, moet je het maar even googlen. Het heet Toevalu. Sorry, heel erg zon. Dan moet je maar even googlen en het heet Toevalu. Maar met dit voetbaltoernooi spelen we echt tegen RTL 538. Vet leuk, dus ik ben wel benieuwd. Oké. Tenue aan. Verschrikkelijk. Er zijn zoveel mensen. Er zijn ook echt iets van 100 teams. Het is zo druk. En iedereen is vet enthousiast met al zijn tenuutjes en zo. Dus ik ben echt heel erg benieuwd. En onze eerste wedstrijd moeten we tegen nu.nl. Oké, we moeten nu onze eerste wedstrijd. Ik ben benieuwd. Dat is juist goed, een beetje goede sliding met gladde schoenen is prima. Grijs zal dit hele veld open. Oh ja. Niet dat jullie denken dat ik kan voetballen, want dat kan ik niet. Maar we hebben net verloren. 2-0 was het? Ja, een klein beetje. Ja, die 1-0 was heel nep. Was een heel gaar goal, dus die telt niet. Oké. 1-0. 1-0. Oh god. En we hebben heel goed 1-2'tje gespeeld. Dat kan je echt, je hebt wel inzicht. Dat heb je wel goed gezien. En ME staat op goal. ME staat op goal. Ze gaat vannacht keepen. Ze is keihard aan het trainen. Nou, Laurens, wat vind je van ME's kwaliteiten als keepster? Voor international blogger. We gaan even kijken hoe Mitch nu... Kijken of hij heel lief gaat schieten, of hij een beetje rustig doet, of dat hij zelf keihard erin krijgt. Ah, M, kom op nou! Ja, dag! Nou. En we zijn hier met de commentator van vandaag. De bal die komt vanuit links, gaat door. Tim, collega van M. Hapsa! No mercy. Maar M heeft hem goed weggekeken. Daar komt Lisan. Een soort van, hey! Zo, super! Die heeft ze mooi gestopt. Lekker gestopt hoor, M. Hier komt Kasper. De kleine Nederlandse Messi, wordt hij ook al genoemd. Hapsa! Maar geen match voor onze super, super goalie, M.A. Het is zo warm. Zeker. Oké, inmiddels is het 1 uur en we hebben even wat te eten gehaald. Maar we gaan nu weer weg. En we hebben 2 wedstrijden in totaal gespeeld en allebei verloren. Maar ja, het was wel heel erg leuk. Maar het is bloedheet. Het is 27 graden. Dus iedereen is echt aan het zweten en aan het uithijgen en puffen. Is echt niet normaal. Maar nu gaan we naar huis toe. Douchen, klaarmaken en dan zie ik jullie weer zo. Oké, inmiddels heb ik me gedoucht en omgekleed. Ik ga zo meteen even laten zien wat ik aandoe. Ik kan het even snel laten zien. Ik heb gewoon een Levi's short aan, Superstars en een shirtje van Zara. Die een beetje naar beneden kruipt, dus misschien doe ik even een ander shirtje nog aan. Maar ik ga nu even naar de kapper lopen, want ik wil dat ze mijn haar gaan invlechten. Super relaxed. Want ik begin altijd heel enthousiast met mijn haar los. Maar dan dansen, krijg je het warm. En dan doe ik mijn haar in een staart of in een knot. En ik vind dat niet staan. Dus toen dacht ik, ik wil mijn haar in laten vlechten. Maar dat kan ik niet zelf. En hier zit de kapper. Dus dat is chill. Dus dat ga ik even doen. Oké, mijn haar is gevlochten en ik laat het zo meteen even wat beter zien. Ik ben even aan het lopen. Zo, ik ben vlog een beest in mijn gezicht. Ik moet even naar huis lopen.
fucking vervelend. Het zonnetje schijnt ontzettend erg. En mijn ene zonnebril ligt bij Whitney. En Whitney is in Spanje. En mijn andere zonnebril ligt bij mijn oma. En mijn oma die woont sowieso ver, dus die kan ik niet ophalen eventjes. En hier zijn niet echt leuke winkels. Dus ik was even naar de Ethos. En heb ik echt een hele cheape zonnebril gekocht. Maar ik vind hem eigenlijk niet leuk. Maar ik moet echt wel een zonnebril hebben. Anders dat is gewoon niet goed voor me. En dus ik ga zo even kijken. Kijken wat Mitt er ook van vindt. Even goed in de spiegel kijken. Oké, dit is die zonnebril. Het is een beetje een neppe Ray-Ban of zo. Ja, ik moet een zonnebril hebben. En ik heb er nu gewoon geen één. Oké, we zijn aangekomen. En nu zijn we even de scooter op slot aan het zetten. En dan gaan we naar binnen. Oké, we hebben ons bandje en we zijn binnen. En nu gaan we echt het festival op. Superleuk! We zijn weer thuis en we zijn wel wat eerder weggegaan dan dat het afgelopen was. Volgens mij zijn we een half uurtje of drie kwartier eerder weggegaan dan dat het afgelopen zou zijn. Maar er gingen al vet veel mensen naar huis en heel veel podia die gingen sluiten. En dan, het idee is dat iedereen dan naar de mainstage gaat. Maar bij de mainstage stond niemand te dansen zowat. En de muziek was een beetje meh. We zijn al zo vaak naar het festival geweest en iedere keer was het zo leuk. Maar wat ook al was, iedere keer waren we met een groepje mensen. En wat dit jaar gebeurde, is dat al onze vrienden niet gingen gewoon. We hebben echt super veel lol met z'n tweeën gewoon, maar misschien miste dat een beetje. I don't know, het was echt matig. Het weer was super lekker. De mensen waren wel leuk. Hey moppie. En ik heb lekker gegeten. Ik heb twee keer dus die kip gegeten. En dat was, morgen weer een dag. Dus vandaar dat we het ook niet zo heel erg vonden om wat eerder weg te gaan en zo. En morgen gaan we eerst sporten. En daarna weer naar OPR. Dus, wij gaan gewoon eventjes nu, een serie kijken of YouTube kijken of zo, ik weet niet. En daarna gaan we slapen en dan zie ik jullie morgen weer. Doei! Hey guys, goedemorgen. Het is nu zondag en we zijn wakker. En we hebben allebei zo slecht geslapen. Mitch heeft namelijk ontzettend last van hooikoorts. En OPR is midden in het, in een bos wil ik niet echt zeggen, park. Met veel bomen, bosjes en van alles en zo. Dus hij heeft ontzettend veel last van gehad. En het was warm, dus het was echt een verschrikkelijke nacht. Maar ik voel hem wel prima. En we doen nu nog een beetje rustig aan. Over 10 minuten gaan we naar de sportschool. Maar ik ga no way in hell mijn benen trainen. Maar onze benen zijn kapot van staan, dansen en voetballen gisterochtend. Dus dan gaan we de rest doen. Geen benen. Op de dag dat deze vlog online komt, is Mitchell jarig. Mitchell wordt 28. De oude taart dat het is. En we hebben weer gesport. En ik heb ontzettende honger. Dus we gaan even lekker wat eten halen. Mitt en ik bedenken net iets. Dat we ook een video kunnen opnemen. Want we zouden een A en B merken doen. Maar dit soort dingen kunnen we ook gewoon halen. En dan gewoon proeven. En dan gewoon onze mening geven. Hoe leuk is dat? Dus dat gaan we doen. Nu gaan we even dingen uitzoeken. Oké, we hebben echt
gekke dingen en noedels wat je hier bovenop ziet. Maar echt een aantal gekke dingen. Dus daar gaan we een leuke video over opnemen. Leuk! En nu nog even eten, want ik heb echt honger. We hebben ook deze en deze is gewoon 6 euro. Dit kleine zakje. Oké, voordat ik ga douchen wil ik even een beetje kijken wat ik aan ga doen alvast. Maar nu even een beetje over dit. Maar Mitchell vond het saai. Maar ik denk dat ik dit wel leuk vind. Zo'n body van de Bershka en mijn broek van gisteren. En we zijn weer binnen en het is weer echt super leuk, gezellig. En ik heb er zin in. Goed begin is een halve weg, maar een goed begin is maar een helft. We zijn weer thuis en Mitt en ik hebben een aantal Casey Neistat YouTube video's gekeken. En we zijn echt kapot, jongen. Echt helemaal gebroken. En ik heb helemaal niet het gevoel dat ik echt gevlogd heb. Net als gisteren. Ik heb gewoon het gevoel alsof er gewoon geen echte vlog is geweest. Super raar. Maar in ieder geval, aankomende zondag komt een leuke video, maar niet het proeven met Mitchell. Ik denk dat dat de zondag erop is. Want Mitchell en ik moeten gewoon even tijd hebben om samen dus te filmen. Want ik hoop in ieder geval dat jullie de vlog wel een beetje leuk vonden. En dat jullie dus een goede impressie hebben gekregen van Amsterdam Open Air. Het is 1 keer per jaar en het is dan een heel weekend. En je moet het maar gewoon googlen als je er meer over wil weten. En ja, heel erg bedankt voor het kijken. Ik zie jullie heel graag zondag weer. Doei!